wonderful mother, a loving daughter, a great sister, a perfect partner, and a caring grandma. Every moment in life is incomplete without you. We thank you for being women. Welkom lieve kijkers bij de lezing van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het thema voor vandaag is de rol van de vrouw in de kerk van de 21ste eeuw. Deze lezing is in verband met de Dag van de Vrouw. Ik ben dominee Danielle Dokman en ik wil een Bijbelperspectief op dit vraagstuk geven. De rol van de vrouw in de kerk is al geruime tijd een punt van twist in onze christelijke gemeenschap, in bepaalde kerken. Alhoewel meer dan de helft van onze christelijke gemeenschappen uit vrouwen bestaat en in bepaalde gemeentes misschien zelfs de hele kerkenraad uit vrouwen bestaat, toch worden in bepaalde kerken geen toegang verschaft voor vrouwen tot leiderschapsposities in het huis van God. Nu zijn deze kerken weliswaar in de minderheid, maar de gedachte waarop deze restricties zijn opgebouwd om vrouwen hun bedieningen dus tegen te houden, is nog steeds in onze gedachten. En vandaar dat het wel belangrijk is dat we vandaag daarover praten. Is het dat God vrouwen niet gemaakt heeft om leiders te zijn? En we gewoon eigenlijk willen meegaan met de wereldse dingen, wereldse gedachten over gendergelijkheid? Of is het wel dat we de teksten verkeerd begrijpen? Als we kijken bijvoorbeeld mensen die argumenten geven dat vrouwen eigenlijk misschien niet gemaakt zijn om leiders te zijn, dan gaan we vaak genoeg weer naar Genesis 3, want die vrouw is verleid. En we zien ook enkele uitspraken die genomen worden van Paulus uit Korintiërs, Timotheus, Titus, over wat vrouwen horen te doen in de kerk en ook in hun huis. Nou, sommigen van jullie kennen mijn standpunten al. Sommigen van jullie kennen mijn antwoord. Als vrouw in de bediening van woord en sacrament zou ik niet anders kunnen beargumenteren dat we waarschijnlijk een beetje verkeerd naar die teksten kijken. Want als ik anders zou zeggen, zou ik mijn eigen bediening tegengaan. Teniet doen mijn eigen ordinatie. En I can never do that. Dus wetende wat mijn bias is, laten we dan naar de argumenten kijken. Ik zie dat we in de Bijbel, dat we de Bijbel eigenlijk altijd in haar context moeten lezen en begrijpen. We horen de Bijbel in haar context, in de context waarin het geschreven is. De boeken die we nemen of de brieven die we lezen, in hun context te begrijpen en te lezen, voordat we het implementeren in de 21ste eeuw. Want de Bijbel is niet geschreven in de 21ste eeuw. En voor de gemeente in de 21ste eeuw als primaire toehoorders. Dus dat moeten we alvast vasthouden. Ik herhaal het, want het is belangrijk. De Bijbel is niet geschreven in de 21ste eeuw of voor de gemeente van de 21ste eeuw als primaire toehoorders. Dus we moeten er altijd naartoe streven om te begrijpen wat die tekst betekende voor de primaire hoorders. Voor de mensen die het als eerst hebben gehoord en voor wie het is geschreven. Vooral de brieven zijn met zo'n oogpunt, met zo'n gedachte geschreven. Eén tekst die heel veel conflicten brengt over de rol van de vrouw in de kerk is de eerste brief van Paulus aan Timotheus, hoofdstuk 2, de versen 11 tot en met 15. Soms wordt ook de tekst in Efeze in deze discussie geplaatst.
de tekst van Efeze 5, vers 22 tot 33. Vrouw, wees uw man onderdanig en zo aan. Maar deze tekst hoort eigenlijk niet bij deze discussie, omdat het meer gaat over de inrichting van het huwelijk, van het huishoudelijk leven. Daarom gaat het hier dus ook niet behandeld worden. We praten niet over de rol van de vrouw in het huwelijk. We praten over de rol van de vrouw in de kerk. En daar gaat de tekst van Timotheus dus het meest spelen. 1 Timotheus 2, vers 11 tot 15. En het luidt als volgt. Een vrouw moet zich rustig en in alle onderdanigheid laten onderrichten. Maar ik sta niet toe dat een vrouw onderricht heeft of gezag over de man heeft. Zij moet zich rustig houden. Want eerst is Adam geformeerd, daarna Eva. En Adam heeft zich niet laten verleiden, maar de vrouw is door de verleiding in overtreding gevallen. Doch zij zal behouden worden, kinderen ter wereld brengende, indien zij blijft in het geloof, liefde en heiliging, tot ingetogenheid. Tot zover die lezing. Nou, in de aanhef van deze brief, of inleiding van deze brief, dat is 1 Timotheus hoofdstuk 1, vers 1 tot en met 11, geeft Paulus al aan waarover hij het wil hebben in deze brief. Waarop Timotheus zou moeten letten om als leider op te treden in deze gemeente. Een gemeente waarin er fabels en eindeloze geslachtsregisters de ronde deden, als we dat lezen in die versen. Wannabe leraren daar zo zijn die de wijze mensen willen uithangen in de gemeente. En soms hun eigen regels maken en die oplegden op anderen. Eigenlijk ook soms wetteloosheid goedkeurde, omdat ze zo wijs waren. De wannabe leraren. Nou, lieve luisteraars, this is a recipe for disaster. That is what is happening. Het probleem in de gemeente te Efeze kan beschreven worden als een gevecht om macht en leiderschap in de gemeente. Er waren groepen in die gemeente die tegen het leiderschap van Efeze waren en mogelijk tegen Timotheus eigenlijk zouden opkomen en zijn mensen waarmee hij de leiding samen draagde in de gemeente. Sommigen wilden de leiding overnemen. Er waren mensen die vanwege hun geslachtsregister dachten dat ze aanspraak maakten op de leiderschap of een leiderschapspositie in de gemeente. U kent dat ook toch? Want de meeste van ons zitten in de kerk, ons sabi. Pastorzoon zegt, ik kan de pastor toe. Alleen omdat mijn vader pastor is geworden, dan ik kan den toe. Of pastor, dochter, of zo, dochter. Weet u wie ik ben, zuster? Weet u wie mijn vader en mijn moeder waren in deze kerk? En dus dachten ze dat ze daardoor aanspraak konden maken op leiderschapspositie. En ik sprak over die wannabe leraren. Die vonden dat vanwege hun intellectuele kennis en wijsheid ze leiders konden zijn en moesten zijn van de gemeente te Efeze. Trouwens was de gemeente daar in Efeze een van de grote gemeenten in Klein-Oost-Azië. Ze hadden heel veel invloed op die samenleving en veel mensen kwamen tot bekering. Wat er daar gebeurd was toen Paulus daar was. Toen het als eerste opkwam. Dat kunnen we lezen bijvoorbeeld in Efeze ook. Daarom ontstond er daar een crisis in leadership. En overal eigenlijk, waar er een crisis is in leiderschap, zullen er gevechten zijn voor macht en posities.
Sommige vrouwen dan in die gemeente waren ook deel van dit gevecht. En deden aan het gevecht. Nou, in dit licht zouden we die tekst moeten lezen en begrijpen. Paulus schrijft aan Timotheus om de mantel van leiderschap op te pakken en de gemeente uit deze leiderschapscrisis te halen. Paulus schrijft niet om aan te geven hoe de kerk eens en voor altijd ingericht zou moeten worden. Hij schrijft om dit probleem aan te pakken, zodat de gemeente te Efeze niet uiteenvalt. We zouden dus deze zaken die hier zo zijn, kunnen zien als Paulus die eigenlijk aangeeft hoe ze te werk kunnen gaan. We kunnen dus deze zaken die Paulus hier toepast, niet in alle situaties en voor altijd in alle gemeentes toepassen. Want het was voor een specifieke gemeente in een specifieke crisis. Deze uitspraken van Paulus in dit gedeelte praten niet over de positie van de vrouw of de man in Gods huis, maar over een strategie voor leiders, pastoren, bisschoppen en andere leiders van de kerk om een leiderschapscrisis in hun gemeente aan te pakken en orde te brengen eigenlijk. In een gemeente die eigenlijk ordeloos dreigt te worden of al is. Paulus zou zichzelf tegenspreken als hij zou vasthouden dat alle vrouwen in alle tijd geen rol hebben te vervullen in het leiderschap van een kerk. Hoe zou hij dat verklaren aan de diaken Priscilla en Phoebe in Romeinen 16 vers 1 tot 3? Daar worden ze genoemd als medewerkers. Dus eigenlijk staan deze diakenen, vrouwen, samen met Paulus in het ambt om leiding te geven aan hun gemeenten. Hoe zou hij dat verklaren aan hun? Dat is niet waar. Paulus is niet tegen vrouwen in leiderschapsposities. Om dit punt ook nog verder thuis te brengen, kunnen we naar de tekst zelf kijken in Timotheus. 1 Timotheus 2 vers 11 tot 12. We gaan niet het hele gedeelte meer nemen, we gaan alleen deze 2 versen nemen. Want deze 2 versen zijn genoeg om dit punt naar huis te brengen. Een vrouw moet zich rustig houden. Een vrouw, hoor dat goed. In alle onderdanigheid laten onderrichten. Maar ik sta niet toe dat een vrouw onderricht geeft of gezag over de man heeft. U heeft gezien dat ik een paar woorden heb benadrukt. We konapis dati. Er zijn 2 zaken in deze teksten die een beetje problematisch zijn in de vertaling hiervan. Het eerste om te benadrukken is het woord gezag hier. Het woord dat hier vertaald wordt voor gezag is eigenlijk in het Grieks autentein. Autentein. Van waar we ook het woord autoriteit hebben in het Nederlands en ook in het Engels. Maar het heeft een beetje een agressieve toon. En het staat een beetje in contrast tot het andere woord, exousia. Exousia is Gods macht of Gods gezag en autoriteit dat God met Gods dienaren deelt, opdat zij in Gods naam kunnen handelen binnen Gods koninkrijk of Gods rijk. Exousia, Gods gezag en eigenlijk Gods autoriteit om te handelen. Autentein is zelfmacht. Jezelf autoriteit toeschrijven en als een autocraat te werk gaan. Maar dat niet alleen, ik zei het al, het woord heeft een agressieve toon. Het betekent eenzijdig oppakken van wapens om te handelen. Dus in gevecht gaan.
En te willen domineren door je macht uit te oefenen op anderen. Deze vers zou dus anders gelezen moeten worden en ook anders begrepen moeten worden. Het zou ongeveer zoiets moeten zijn. Maar ik sta niet toe dat de vrouw onderricht heeft of macht over de man heeft of hem wil domineren of over hem wil heersen. Die zijn de mogelijkheden hoe we het moeten zien. Want gezag en macht hebben twee verschillende betekenissen bij ons. Gezag is iets dat willingly komt, waar mensen naar je luisteren, maar macht geeft een beetje die agressieve toon over. En eigenlijk is dat woord dat Paulus daar gebruikt meer of een agressieve toon. Dat vrouwen over de man willen gaan heersen of domineren. En niemand mag dat. Want in het begin heeft God ons niet geschapen om over elkaar te heersen. Over de dieren en de rest van Gods schepping horen we die te beheren. Maar niet heersen over elkaar of domineren. Die agressieve toon zit niet daarin. Dus zouden we in dit licht het woord gezag hier anders moeten zien. Want er zijn twee woorden. Exousia. Dat is Gods gezag die God geeft. Gods autoriteit. Die God met ons deelt. Als dienaren. In Gods koninkrijk. Om het werk te kunnen doen. Maar oud en tijn heeft God niet gedeeld. En komt niet van God. Het is wat autocraten zelf nemen. Wat we zien bijvoorbeeld in Rusland. Wat we zien over de wereld bij autocraten. They take it en zeggen, ik heb het, ik mag het. Maar het is niet door God geschonken. Dat is wat zij wilden doen in de kerk te Efeze. Waar Timotheus achtergelaten is door Paulus. Om daar het een en ander in het gareel te houden. Het tweede punt gaat over de lidwoorden die ik benadrukt heb bij het lezen van die twee versen. De lidwoorden die hier gebruikt zijn in onze vertaling zijn een beetje problematisch. Waarom zeg ik dat? Het Grieks kent eigenlijk geen onbepaald lidwoord. Dus een man, een vrouw, een meisje, een jongen, een tafel. Het kent het niet. Het bestaat niet in het Grieks. Het Grieks kent alleen bepaald lidwoorden, de en het. En eigenlijk, wij hebben maar de en het. Maar het Grieks heeft veel meer bepaald lidwoorden. Nou, we hebben geleerd dat in de afwezigheid van bepaald lidwoorden in een tekst of voor een zelfstandig naamwoord, dat we een onbepaald lidwoord ervoor mogen zetten. Dus als er geen de tafel is, dan mogen we een tafel zetten als het lidwoord, het bepaald lidwoord daar niet is. Maar dat is niet helemaal correct eigenlijk. Want als het Grieks het onbepaald lidwoord niet kent en wij dat later hebben ontwikkeld, dan plaatsen we eigenlijk iets op de Engelse taal die de mensen daar niet kenden. Trouwens gebruikt het Grieks de lidwoorden niet zoals wij die gebruiken en zoals wij die kennen. Eigenlijk zouden we niet kunnen praten zonder lidwoorden. Het is onmogelijk, het is geen goed Nederlands voor ons als we zonder lidwoorden praten. Maar het Grieks kan dat wel. Dus eigenlijk worden bepaalde lidwoorden, of het onbepaald lidwoord, vaak genoeg geplaatst om ons een beetje tegemoet te komen. Eigenlijk voor het gemak van lezen. Want zou het niet lastig zijn als we zouden moeten lezen? Bijvoorbeeld. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat is de enige geboren zoon. Nou, het is een beetje lastig om zonder die lidwoorden daar zo te lezen in die tekst. Om bijvoorbeeld te lezen, laat me ons gedeelte weer voor ons lezen. Als we zonder lidwoorden zouden lezen. Vrouw moet zich rustig
en in alle onderdanigheid laten onderrichten. Maar ik sta niet toe dat vrouw onderricht geeft of gezag over man heeft. Ane, gobunto. Dus voor ons gemak lezen we dan met dit onbepaald lidwoord. Nou, het is belangrijk dan dat we weten wat lidwoorden betekenen in onze Griekse context. Bepaald lidwoorden worden hoofdzakelijk gebruikt voor 2 redenen. Hoofdzakelijk. Er zijn nog meer, maar hoofdzakelijk zijn deze het. Om een onderscheid te maken of om een specifieke of kenmerkend gedeelte aan te geven van het zelfstandig naamwoord. Bijvoorbeeld, bij Johannes 3 vers 16. Al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon, u kent het helemaal. Nou, weet dat voor God er een bepaald lidwoord staat. Het is, want al zo lief heeft de God de wereld gehad. That's how it is. Dus het is daar om een onderscheid te maken, want meestal in het Grieks, tenminste het Nieuwe Testament, is er een bepaald lidwoord voor God. Zelf voor Jezus. Is de Jezus. Meestal ga je dat tegenkomen. Want een onderscheid wordt gemaakt te worden tussen onze God, de God van Abraham, Isaac en Jacob, en de andere goden. Dat is wat ze doen. Zo specifiek is het Grieks. Dus dan gaan ze zeggen, want al zo lief heeft de God de wereld gehad. En ook als je kijkt naar de wereld. Want die kan ook gewoon hebben gezegd wereld. Maar hij gaat benadrukken. Elke keer wanneer we dat lidwoord zien, moeten we at attention staan. Want die wil eigenlijk aangeven, het is niet als die andere werelden die we maken voor onszelf. Want het woord dat daarvoor wereld gebruikt wordt, is kosmos. En het betekent een systeem of een orde. Een gecreëerd systeem of een orde. Dus waarnaar hij verwijst, is het systeem en die orde die in den beginnen gecreëerd was. Dus het is belangrijk dat hij dan een onderscheid maakt. Het tweede dat de lidwoorden doen, is de geaardheid van iets of iemand aangeven. Dat is de geaardheid van het zelfstandig naamwoord waarvoor het staat. Dus terugkomend op het voorbeeld van de wereld, de kosmos. Wanneer hij dus aangeeft dat het gaat over die specifieke kosmos in den beginnen, de geaardheid daarvan is dat het goed was. Want dag 1 creëert God, dag 2, dag 3, elke dag wanneer God aan het scheppen is, zegt God en het is goed. Dus de geaardheid van de kosmos waar hij naartoe refereert in Johannes 3 vers 16, is dat het goed is. 2 dingen die het lidwoord doet wanneer het voor een zelfstandig naamwoord staat. Dat doen onze lidwoorden niet. Onze lidwoorden kijken niet zo naar de zelfstandig naamwoorden. Dus we moeten dat vasthouden wanneer we kijken naar deze regel. Een onderscheid of een specifieke kenmerk dat aangegeven wordt of de geaardheid daarvan. Nou, de afwezigheid van de lidwoorden in dit gedeelte zeggen veel. Want voor vrouw is er geen lidwoord. Daarom hebben ze ingezet. Maar voor man in deze tekst staat er ook geen lidwoord, maar ze hebben een de gezet. Dus we zien wie heeft vertaald in dit gedeelte. Want ze hebben goed vertaald bij die vrouw. Maar die no vertaal bona man. Want tego baka na Grieks Yoshi dat er geen lidwoord staat voor de man, maar umpot de man. Anotru. Eigenlijk is het vrouw gewoon, moet rustig zijn. Ze mag geen gezag hebben over man. Wat wil dit betekenen dat er geen lidwoorden daarvoor staan?
wat we moeten vasthouden, is dat Paulus geen uitspraken maakt over de geaardheid of de specifieke kenmerken van vrouwen. Dat is wat het betekent. Er staat geen lidwoord ervoor. Dus hij praat niet over wie ze echt zijn, hun geaardheid en hun kenmerk. Dat ze altijd verleid worden en dat ze geen leiderschapspositie kunnen hebben. Maar over een situatie die zich plaatsvindt in Efeze. De crisis in leiderschap, daarover praat hij. Hij praat over die vrouwen die zich hebben toegevoegd aan dit gedeelte. Het wordt dus tijd dat we die brieven ook zo inzetten in onze gemeente. Niet als te zeggen wat de geaardheid is van mannen en vrouwen, daarover praat Paulus niet. Hij geeft ons een strategie. Als een strategie om ordeloze kerken weer op het juiste pad te brengen. Niet om vrouwen te belemmeren, om hun bediening, die door God gegeven is, met exousia, dat die te belemmeren. Dat zou ons niet ten goede uitkomen. Want vanaf het Oude Testament naar het Nieuwe Testament is één ding duidelijk. Dat God ook Gods macht en autoriteit, Gods gezag en autoriteit met vrouwen deelt. We kunnen dat zien bij de richter Deborah. Zijn we haar vergeten? Had zij geen exousia van God om haar hele gemeenschap? Let wel, ze was niet alleen een geestelijke leider. Ze was ook een leider tegelijkertijd voor haar totale gemeenschap. Richteren 4 en 5. Ga haar verhaal lezen. Ook de profetes Hulda. In 2 Koningen 22 vers 14 ga je haar zien. Dat heel gedeelte mag je lezen. Dat koningen naar haar toe komen om te vragen. Samimdu, sagadawan mimdu. Exousia van God. Dat God met haar ook gedeeld heeft. De profetes Noadia. Noadia in Nehemia 6 vers 14. Zien we ook een profetes daar. Die ook haar gemeente naar hogere hoogtes moet brengen. God deelt zijn exousia ook met deze vrouw. De profetes in Jesaja. Jesaja 8 vers 3. Is er ook een profetes daar. En God deelt ook zijn exousia. Heeft hij gedeeld met deze vrouwen. Weliswaar heel weinig opgenomen in de Bijbel. Wil niet zeggen dat er weinig vrouwen waren. Het wil zeggen dat die mannen niet altijd hebben opgenomen wat die vrouwen deden. Want het is vanuit een mannenperspectief geschreven. Dat zien we ook bij die vertaling. Wanneer een vrouw wordt gezegd, maar de man wordt vertaald. Nee, genoeg bewijs is er dat dit ding, dat Gods exousia deelt met vrouwen, niet iets is van nu. Niet een beweging is dat de wereld nu heeft met gendergelijkheid. Nee, vanuit het Oude Testament is er genoeg bewijs dat God vanaf ouds af ook met vrouwen zijn gezag en autoriteit, zijn exousia deelt. Dus het is niets nieuws. Het is geen fenomeen van nu. Het is van belang dat alle vrouwen zich gaan buigen over wat voor macht of gezag en autoriteit God met hun heeft gedeeld. En wat het betekent voor de kerk en de samenleving. Vrouwen moeten dat gaan doen. We hebben heel lang mannen de gelegenheid gegeven om voor ons te kijken wat voor macht, wat voor gezag, wat voor autoriteit God met ons gedeeld heeft. Het wordt tijd dat wij onszelf daarover gaan buigen. Wat betekent het voor de kerk dat God Gods exousia met mij deelt? Wat betekent het voor mijn totale gemeenschap? Want een geestelijke leider staat niet los van een leider in de samenleving.
Ik kan niet zeggen voor alle vrouwen wat hun rol is in de kerk. Want dat zou maken dat ik zou zeggen, alle vrouwen moeten leiders zijn in de kerk. Welke sommigen al zijn. Maar ik kan dat niet zeggen, want dat is niet zo voor alle vrouwen. En hetzelfde is ook niet zo voor alle mannen. Dus ik kan dat niet zeggen. Maar wat overeen staat, is dat vrouwelijk leiderschap in de Bijbel en bij God geen fenomeen is of een vreemde ontdekking. Dus horen we als kerk ook geen belemmeringen te plaatsen daarop. En horen wij als vrouwen niet bang te zijn om de mantel van geestelijk leiderschap op te pakken. Want het kwade kan zich alleen vestigen wanneer volle participatie van Gods volk in Gods rijk en in het bijzonder vrouwenparticipatie in Gods rijk belemmerd wordt. En ook wanneer degenen die geroepen zijn en met exousia, gezag en autoriteit van God hebben ontvangen, de mantel van leiderschap niet willen oppakken. Dan gaat het kwade zich vestigen. Niet alleen in de kerk, maar ook in de samenleving. Zo alleen kan het kwade zegevieren. Onze kerk en onze samenleving ten val brengen. Dus aan de vrouwen vandaag, op zo'n mooie dag, wanneer we gedenken de stappen die we vooruit hebben gemaakt als vrouwen in de wereld. En wetende de stappen die een heleboel vrouwen niet hebben kunnen maken in het leven, omdat die niet aan hun gegeven zijn geworden in hun kerken en in hun samenlevingen. Meestal door autocraten in de gemeente en in de samenleving. Aan Rusland doen we een autocraat. Ook de kerken kennen autocraten. Dus op deze mooie dag, wanneer we ons herinneren wat we hebben gedaan, laten we dan ook even reflecteren op onze belangrijke rol. We hebben een unieke en belangrijke rol te vervullen in dit alles. Ter voorkoming dat het kwade zich gaat vestigen en gaat zegevieren, de tegenwerking van het kwade binnen onze kerk en daarbuiten, hebben we een belangrijke rol te vervullen, vrouwen. U bent, zoals op een schaakbord, een van de belangrijkste spelers. Who is one of the important players op een schaakbord? The queen. Dus u bent belangrijk in dit spel. Eigenlijk onmisbaar. Neem dan vandaag de tijd om te reflecteren op de rol die vanwege God aan u gegeven is, eigenlijk toevertrouwd is en waarvoor u verantwoording zou moeten afleggen op die dag. En we kunnen niet zeggen, weet je, ja, het zijn die mannen hun schuld. Tei oppo, als je het hebt gezien, als je het nu weet, dan kan je niet meer zeggen en de schuld op iemand anders plaatsen. We zouden dan zelf moeten reflecteren. Zelf moeten kijken. Wat van Gods wegen aan ons is toevertrouwd. De rol die we horen te vervullen in onze kerk in de 21ste eeuw. Amen.